Kijk, gaan we voor partymuziek of gaan we voor chillings? Oh, ik weet wel, het is niet echt party, maar het is wel een hele lekkere beat. Gewoon een beetje hip-hop-achtig, bijna. Doen? Dat is wel goeie, dat is voor iedereen verteerbaar. De Panama Racing Club, waar Ferens Intergalactic FM vanuit streamt. Nou, dan komen we nu aan bij Pip. Dit is dan de barzaal van Pip. Zijn ze nu druk aan het bouwen voor een feestje voor vanavond. Dat is Boogie, de hond van Pip. Hey Boogie. Ik ben dus Gino van Dam. Ik woon in Den Haag, aan de Scheveningse kust. Daar programmeer ik voor een beachclub, Woesa Beachclub. Dat doe ik nu een jaartje of 3. Nou, zoals je ziet is het nu gewoon een restaurant op het strand. Nou ja, dit is dus eigenlijk waar 's avonds de club gebouwd wordt. Dus op het moment dat we overgaan op een feest, dan komt hier een boot tussen. Dit zijn al subwoofers, die staan klaar. En alle tafels eruit en dan wordt het gewoon een club. Daarnaast draai en produceer ik onder de naam Jeans. Er zijn wel meer mensen die Chance zeggen. Dat vind ik wel mooi. Produceren doe ik in een bunker. Een geheime bunker, top secret bunker. En de bunker zit onder het kantoor van Crave. Daar ben ik inmiddels een boekingsbureau mee begonnen en dat heet Zest en dat bestaat nu officieel 1 dag. We gaan nu, zijn we onderweg naar de bunker, dat is waar mijn studio zit. Haag Centraal daarachter, dat is waar de stage naar vernoemd is, 12 augustus. Hey! Lekker zo. Yes. Ik ben ook al flink. Dat is het goede die ik stuurde of niet? Andere. Hoe vind je strikt op? Geen idee, man. Ik schat 1. Doe je al vaker. Ja, vanaf hier weet ik de weg wel. Dus die bunker is er echt voor gemaakt. Dat je 3 maanden hier kan zitten zonder naar buiten te gaan. Als de stroom uitvalt, dan kan je hier aanfietsen. Daarvoor staan de fietsen er. Ik heb hier wel eens 1 maand gezeten, ja. Hier is dan een barretje. Hier oefenen we voor het weekend. Gaan we onze platen uitzoeken. En natuurlijk doen we hier ook wel eens een klein feestje. Dit is mijn studio. Althans, mijn studio. Die deel ik samen met Twice Upon a Time en Warme Daan. Nou, hier een bank waar je prima op kan slapen, mocht je er behoefte aan hebben. Er moet ook geslapen worden af en toe. Hier is dan waar ik muziek maak. Hier een zonnebank. Die het ook gewoon doet. Dit is Cosmox. Die heeft zichzelf binnengesloten, zie ik. De Nero is zijn studio. De Nero die heeft het goed voor elkaar, zeg maar, qua apparatuur. Iedereen die wat te produceren af weet. Ik heb nu al een stijve lul, als je weer kijkt, zeg maar. Ja, dat is zo'n beetje waar ik me mee bezig hou dagelijks. Wat is dit voor trein ook, joh? Kijk dan. Nog nooit gezien. De Spurt. Heb je dat wel eens gezien? Het is helemaal verkeerd, joh. Kijk hoe ik in aanraking ben gekomen met Paradigm. Sjoerd, Sigwart, releaste op Klopfgeist. Dat is volgens mij het label van gasten van Paradigm. Op een gegeven moment had hij een show in Berlijn ook, waar heel veel Hagenese mee naartoe zijn gegaan. Toen ze terugkwamen uit Berlijn, zeiden ze allemaal, ja, die gasten uit Groningen die zijn te gek. En ze hebben daar een kantoor waar ze wel eens feesten organiseren. En daar moet je echt mee, daar ga jij het prima mee kunnen vinden. Op een gegeven moment was daar een keer dus zo'n party. Volgens mij begonnen we zaterdag of zo en stopten we dus maandagochtend. Super vaag kantoorcomplex, naast een houtzagerij kan ik me nog herinneren. En er zaten gewoon ramen tussen, dus als die gordijntjes open gingen dan konden die mensen die gewoon op maandagochtend hout aan het zagen waren, die zaten gewoon naar de party en de mensen te kijken.
Nou, wij wilden dus een label beginnen, wat uiteindelijk Amateur is geworden. En Pieter en Hessel en zo zeiden van ja, wij gaan jullie daarmee helpen. En het kan een sublabel van ons worden, onder het dak van Klopgeist. We hebben wel eens amateuravonden georganiseerd in het oude gebouw van Paradigm. En we hebben wel eens een hosting gedaan op het nieuwe terrein tijdens het festival in 2016. En had ik het idee van... Ik zou wel weer graag een keer terug willen, weet je. Ja, toen heb ik het idee geopperd van ja, zullen we gewoon Crave en met Pip en met mijzelf dan als organisatie. Zullen wij dan gewoon met z'n drieën een stage hosten. We hadden al redelijk snel een plan en line-up klaar. En dat, ja, dat is, was binnen 2 weken gebeurd of zo. Dus we komen weer naar Groningen. De line-up die dag bestaat uit André Agressie, die ik weet niet of je hem kan zien, maar hij zit daarachter. Zwart hoedje op. Ja, dat is de programmeur van Pip. En hij draait ook, hij is echt een van de betere diggers die ik ken. Hij laat USB-stickjes echt met rust. Dan hebben we Cosmox, dat is de programmeur van Crave. Nou, de jongens van Crave heb ik 3 jaar geleden ongeveer leren kennen. Een fantastische groep gasten, ze zijn allemaal jong. Ze gaan echt als een trein. Dan heb je Woody, Specky Webu en ikzelf. We hebben wel eens op een affertje, we zijn met z'n drie achter de draaitafels gedoken. En dat was zo vet, dat ik dacht van ja, misschien dit moeten we nog een keer doen. En toen heb ik dus aan Woody en aan Specky gevraagd van hey, zullen we dit weer doen met z'n drieën bij Paradigm Festival? En ze zeiden ik ja, laten we het doen, weet je, dat is vet. Dan hebben we Intergalactic Gary. Ik vind de beste DJ van de wereld. Hij draaide vroeger al toen ik echt een klein jongetje was in de LADS. Het is volgens mij de eerste club die house programmeerde in Den Haag. Volgens mij als je een set van hem opneemt, zou je daar elke keer weer een cd van kunnen persen. Dan hebben we Legoweld nog. Ik ben echt een groot fan van Legoweld. Ja, ik vind hem echt een hele sicke producer. Sowieso al bizar. Volgens mij poept die man elke maand een album uit. Op zondag 12 augustus staan we dus in de Dome. Met André Agressie, Cosmox, Specky Webu, Woody en Jeans, Intergalactic Gary en Legoweld. Zo, nou jongens, ik ga even een paar uurtjes slapen. Ik zie jullie 12 augustus in Groningen. Later. Het was volgens mij van donderdag tot en met maandag dat kantoor in Groningen.